daar staat het, hè? Nou en of. Kijk of het poort open giet voor ons. Zou je zeggen dat er een stoes is, want er staat een auto op de oprit. Meneer! Oh. Wat is er gewoon? Wacht, ik trek me even vooraan. Ja, trek ook even een... Laat je mogen zijn, joh. Nee, de box haal je aan. Oh, die is ook Nee, aan. haal je een box aan. Alleen... ja, hem in de nekse pants, zoals ze hier in Venlo zeggen, dan voor de camera te komen, dat snap ik ook wel, dat mensen dat... Ik ben wel benieuwd hoe diep dat er in de kleierkast moet duiken. Of dat ik denk van, ik moet me nou de zondag aantrekken. Ah, kijk. Goeiedag. Meneer, ik heb gehuurd dat ik met ook Venlo's kan praten. Ja, ja, ik heb met Mick Teller gesproken, joh. We zien van L1, programma onderweg. Ja, ja, dat ken ik. Dat kijk ik iedere avond nog. Trouwe. Sterker! Trouwe fan. Dus, hoi, Ton Jansen. Meneer Jansen zegt dan, of moet ik Ron zeggen? Ja, Ton. Ton. Ton, ja. Ton. Dan gewoon geen Ron zeggen. Ja. Ton, zeg even tegen de mensen nu dat dit geen afgesproken werk is. Nee, dit is geen afgesproken Kijk. werk. Nee, dat, ik weet niet wie het geheel terecht komt. Ja! Heb ze misschien een idee, als ik ook vertel dat het altijd spontane ontmoetingen zien onderweg. Wat zou je de aanleiding kunnen zien dat we nu bij jou aan de poort staan? Ja, misschien nou en al bijvoorbeeld dat erop staat of zo. 100 punten, Ton. 100 punten? Ja. Ik zou zeggen, kom binnen. Oh. Dat, ik heb gewoon weer hoe gezocht. Nou, ik zie dan een auto staan, dan denk ik van er moet iemand toe zien, maar ja, met zo'n weer Nou, dat klopt. hij ze ook Dat, met de fiets op paard kunnen zien geweest. Twee binnen. Als die groene vinger stond, Ja, een beetje wel, ja. volgens mij is de geer aan de hoofd bezig, of niet? Ja, momenteel. Het gaat allemaal niet meer zo goed, maar Want? ja, wat neug en pinnen de ruik en ja, allemaal zo'n toestanden. Dat, maar zo, ja, het is wel aan het krijgen en alles. Ja, Ik ja. zou zeggen, zullen we erachter gaan zitten? Ja, Heb je zin prima. om wat te drinken? Nou, zullen we eerst even Ja, het preutje doen? dat kan, ja. En laten we dan vooral ook beginnen met het nou en of. Nou en op, ja. Waarom is ze nou en of op die hoes gezet? Nou, dat stond er al op toen ik het kocht. Oké. Nou, einde opname, einde gesprek. Ik woon hier nu 32 jaar. Ja. En toen ik dat kocht stond er nou en of op. Ik denk, dat is wel een grappige naam, maar... Maar ik heb ze ook nooit van de verkoper gehuurd. Jawel, dat heb ik gevraagd natuurlijk, waarom dat hij nou en op. Ja. En dat is zo zeegoed nou en heer Opperman. En zo is dat gekomen. En ik had eigenlijk niet zoveel naam op huizen, maar nou en op, ja, het heet toch wel wat. Zeehoed Nouwe En hij moet Opperman. Offermans. Ja. Dat was ook creatief. Ja, en ik vond dat toch wel een grappige naam. En Ja. dat, zo is het dus ook als die mensen allemaal nee hebben, komen op fietsen, oh, nou en op. Dat huurt ze dan, dat Ja, ze ja. dat zeggen. Ook met Bob de Bouwer heeft dat wat te doen, geloof ik. Kan dat? Oh ja. Ja, want hij zei altijd als ze weer een klusje klaard had, dan zei de, of nee, voordat er een klus ging klaren, zei ze van kunnen wij dit maken? En dan zei Bob nou en Nou of. en op, ja, nou dat klopt. Ja, en zo is dat gekomen. En toen heb ik gevraagd dat mocht laten staan en dat mocht dus, ja. Ik kan me voorstellen dat hij al 23 jaar, 32. oh 32, hoe gelukkig is. Hey, ja, hier is het lekker rustig. En toen ik dat kocht, keek ik tegenover staat nog een kleiner huisje. Ja, En die zijn in 1948 gebouwd. met die roeipannen door. Met die roeipannen, ja. Dat zijn eigenlijk Noordwoningen van Hoezoet. 1948 gebouwd, want dit was in vroeger allemaal vliegvelden. Dat was de vliegerhorst. Ja, ja. Dat liep gans door tot in Duitsland. Want hij, op deze plaats, ik heb er 2 buik van, die zijn uitgegeven van de vliegerhorst. En
kon ik op een kaart nagaan dat hij een knieënpakkerie bijvoorbeeld is geweest. Voor Angora knien, Ja. voor bliganierstruien te breien bij de prins. Nee. Ja, dat, en in hebben ze dan een kapperszaak schijnbaar, tenminste volgens die kaarten, dan heb ik dat zo. En die horen van die mensen gebroek dus ook een truien van te breien. Ja, schijnbaar wel, dat wordt, ja. Dat was een gans dorp hier, hij woonde niks Ja, dat weet ik. als Duitsers, ja. Het was mega, ja, heel vlakbij Ja, is nog dat de zijn- oude De verkeerstoren. oude verkeerstoren, ja. En dat liep er dan gans door tot de oorlog. Dat waren allemaal sperrgebieden hier, je mag niet eens komen. Dus, ja. Is ook wel een beetje een maffe gedachte, hè? Dat je eigenlijk woont op het voormalige terrein van... Eigenlijk wel, ja. Maar ja, ik heb er verder geen last van natuurlijk. En toen ik dat kocht, ja, stonden hier nog allemaal van die kleine huisjes, hè, ook de buren. En, alleen hij stond in een bungalow, heet vroeger Jeugd Sprengers gewoond, misschien ook wel bekend. Ja, Dat was mijn achterbuurman. Ja, dat is helaas ook al gestorven. ja, helaas wel. Helaas wel, ja. Moeie mens. Maar een aardige man. Ja, Mhm. die maar ook nog die mooie moor gebouwd met die oude steen. En, Ja. ja, maar de rest, dat is, ook toen ik hier pas woonde, die huppelde de kniempjes rond, de fazant, ja, die zussen nog bijna niet meer dan. En eekhoorns en ja, ik voer heel veel vogels, dat zussen natuurlijk wel overal en die Ja, voordinges. ja, ja. Is Wordt hier ook veel genesteld bij met de vogeltjes? Nou, dat valt een beetje tegen. Ja? Want ik heb hier overal kastjes gehad hangen. Ik heb er misschien nog wel 15 binnenstoot. Die moeten nog allemaal opgehangen weer. Maar dat, ja. Maar is hij altijd alleen gewoond, die 32 jaar? Nou, samen met mijn vrouw. Ja, die is nou werken. Dus ja, iemand moet er geld verdienen. Ik ben gepensioneerd. Dus En wat doet die vrouw? die werkt bij het UWV. Oké. Gauw verder met een ander onderwerp. Wat heeft ik al die jaren gedaan? Ik ben ooit begonnen als schilder. Heel lang geleden. Toen was ik 16 jaar. Toen heb ik geschilderd, maar op een gegeven moment, ja, dat schilderen, nou, dat beviel me niet. Toen ben ik in het onderwijs terechtgekomen. Toen ben ik schildersleraar geworden op de Gilden en Remont. Och, wat leuk. Ja. En dat heb ik heel wat jurkjes gedaan, naar alle tevredenheid. En ik heb dan ook voor open gevangenis en overloon gewerkt. Voor mensen die al lang vastzaten, die weer terug te brengen in de maatschappij. En daar ging zich mee schilderen. Ja, die kwamen dan bij mij. Ik ben hier bij het Centrum Vakopleiding begonnen. Dat is Zoeten en Blierik. En dan kwamen die dan overdag en dan zaten die weer vast. Hè. En een vrouwengevangenis en dan de Rooise Wissel. Ik had hier een keer elkaar toen les gegeven aan jeugdige criminelen. Maar dan heeft hij natuurlijk, terwijl Stig die het schilderen bijbracht, heeft hij natuurlijk wel de meeste waanzinnige verhalen ook gehuurd. Of viel dat mij? Daar kan ik wel een gaal bogen voor schrijven. Ja, ja, er waren erbij die zo 15 of 20 jaar vast. Ja, en dan snap ze natuurlijk wel, dat is niet voor een pakje sigaretten Nee. te stelen of zo wat. Er waren erbij, ja, die hadden eindelijk meerdere mensen vermoord. Of, ja, allemaal zo'n toestanden. Maar vertelde die door ook over? Ja. Ja? Niet allemaal, ja. En ik had er ook bij zitten, die had ik liever voor me, dus achter me stond natuurlijk. Ja, ik zat ook gaan zijn lijn mee. Dus ja, die hadden me dan rustig. Ja, zo brei ben ik ook niet. Dus Maar heeft ze zich wel eens onveilig gevoeld? nee, ik zelden. Nee, dat wil ik. Nee, ik ben ook pas eindelijk een bedreigd in al die jaren. En dan zei dat ze Jans familie erbij gingen halen. Toen zag ik dat ik Jans houd. Ik zei, kijk maar zijn telefoonbogen, daar heb ik ook nooit meer wat van gehoord. En voor de rest, ja, dat ging eigenlijk, ja, Goh. eigenlijk allemaal heel vanzelf. Hey, en hoe lang bist je er nou uit? Hoe Ik dat ben nou, arbeidsproces? 2 jaar gepensioneerd. Waar staat het spreekwoordelijke gaat voor ze in veels? Nou, nee, dat valt wel mee. Och, jij kan die vullen in mijn tuin doen, dan heb ik dan al een robotmeier. Dat scheelt me al. Maar ik sproei hier veel. Dat mag natuurlijk eigenlijk ook niet meer, maar ik heb grondwater. En als ze sproeien zijn bemis, ja, dan moet ze ook om de 4 dagen gras maaien. En dat zijn 345 meter gras. Ja, daar is ze toch even mee bezig. Hè. Ja. Dus de Roebel doet zijn werk goed? Dat is een beetje goed, ja. En daarom doe de kantjes dan wel mee, heb ik zo'n accu-ding en dan... Dat komt me allemaal heel bekend voor. Eén dingetje nog. Ja.
we waren net in Hors. En door reed je ook een robot over het gras. En die hoort Harry. Ja, deze zit auto. Oké, en waarom? Ja, Zuma. Zuma. Die heb ik toevallig in Duitsland gekocht. En ik denk, ja, Otto, dat is wel een Duitse naam. Dus ik denk, nu maar Otto. Oké. We geven onze uitzendingen ook altijd een naam. Wat vind je? Nou en of Otto? Nou en of. Ja, hè? Ja, dat Er is zit wel zo'n briljant verhaal achter. ja, briljant. Ja, in ieder geval. Ja. Nou en of voor mensen. Ja.